O ministro de Aruba e ministro de Relações Exteriores do Reino Holandês reúne, depois com a papel riba diferente tópico, assim da prensa. O mandatário tem sua posição nova para promover viajar de visita na Aruba. Seu enfoque está para ter uma boa relação com a isla do Caribe. A reunião que estava a tomar lugar vez para año com o ministro de Relações Exteriores do Reino Holandês está importante. Buitenlandse betrekkingen is een koninkrijksaangelegenheid. De Nederlandse regering, die daarin een heel belangrijke verantwoordelijkheid draagt, heeft wel veel geïnvesteerd om het buitenlands beleid niet alleen een beleid te maken vanuit Europa, maar ook een buitenlands beleid waar ook de belangen en ook de visie, de Caribische delen van het koninkrijk ook mee worden genomen in het uitstippelen van onze prioriteiten en onze beleid op het gebied van buitenlandse zaken. Durante o último año, Aruba ha hecho uso de lazo ng aki, asina para lograr más conexión internacional. We hebben elke keer als wij een belangrijke uitdaging hebben gehad, waarbij we ook de internationale netwerk moesten gebruiken van buitenlandse zaken, was het een ambassade in Washington of in Colombia om te praten over de raffinaderij of andere onderwerpen. Of was het een regionale conferentie van de ambassadeurs om extra kracht en extra netwerk te geven aan onze ambitie om een gateway te zijn en om ook een plek te zijn waar Europe meets Americas, hebben wij altijd kunnen rekenen op zeer constructieve samenwerking van onze partners bij buitenlandse zaken. Minister Koenders is een nieuwe minister, heeft minister Timmermans opgevolgd met enorme passie en niks afnemende van minister Timmermans, maar ook met een geschiedenis in ontwikkeling, samenwerking, een ontwikkeling dat ook een stukje hart meeneemt in het betrokkenheid met gemeenschappen, met landen, dat ook heel belangrijk is wanneer we kijken naar de uitdagingen van de wereld en waar onze plek zit om een betere wereld te maken voor onze mensen. A reunião riba diferente punto, lo que constantemente abim para adelante, tá, com o interesse para trabalhar mais junto, tá grande. We hebben deze dagen goed kunnen praten. Belangrijk op onze agenda is de samenwerking op het gebied van sustainability, waar Aruba langzamerhand een niche ontwikkelt om in de wereld een positie te krijgen, zeker in deze regio, waar wij kennis kunnen exporteren, gebaseerd op onze eigen lokale ambitie, om dat ook een deel te maken van een nieuwe economische pilaar voor Aruba. Buitenlandse zaken kan daarin een heel belangrijke rol spelen, heeft daar al aan bijgedragen en nu dat de minister vandaag ook hebben wij net een presentatie gehad van de verschillende stakeholders die nauw betrokken zijn bij deze ambitie van Aruba, heeft de minister het misschien ook nu wat duidelijker op zijn netvlies van waar wil Aruba naartoe en hoe zit daar een win-win mogelijkheid in voor alle delen van het Koninkrijk. Para ATV Canal G5, Amite Farah Boekhout. Na final, a meta e visão de Aruba Minister por chegar a uma situação que tanto Aruba e Holanda por beneficiar de. Assim, Aruba por ganhar mais sustento de Holanda em diferentes aspectos. Depois que o mandatário terminar com a reunião na Aruba, ele a seguir para reunir, entre outros, com o Corsol.